Yo jongens en meisjes en welkom terug, welkom bij een nieuwe serie van Formule 1 2018. Het is de eerste aflevering, dus ik weet niet dat mijn gamegeluid goed gaat staan. Als het te hard staat of te zacht, dan moet je het altijd in de comments achterlaten. Ik kan kiezen in welke team dat ik ga. En die 3 teams ga ik dus al sowieso niet beginnen, dat is te gemakkelijk dan. Ik denk dat het gemakkelijkste is dat we gewoon bij Williams Racing gaan starten. Wie gaan we eruit halen? Ja, we gaan hem er maar uithalen. Ik heb een mannetje al gemaakt, dus we gaan full qualifying. 100% van de race doen, dus het gaat lang duren. Formation lap ook aan en we gaan de driver dingen tot medium zetten. Misschien dat ik het wel eens, als het te gemakkelijk gaat worden, dat ik het wel moeilijker ga zetten. Safety car ook aan. Vengeful damage full. Flashbacks ook aan, maar ja, die gaan we toch niet gebruiken. Dat is allemaal top, denk ik. En dan moeten we onze eerste race in Australië beginnen, in Melbourne. De practice 1 gaan we nu doen. We zien dat we daar goede punten kunnen mee scoren. Ik weet niet. Misschien wel. Eerst is geen facecam, tijdens de race gaat wel facecam zijn. Dus ja. Thanks for coming by. I'm sure you're very anxious to get out on track. It's taken a lot of effort to get to F1. Congratulations. But the real work starts now. This is Claire, motorsports journalist. Nice to meet you. You'll be seeing quite a lot of me throughout the season. So, you had a pretty impressive junior career. How are you feeling about your move into F1? Do you think you have what it takes? Let's save the questions for a proper interview, shall we? I'm sure you'll have a lot more to talk about once there's been some action on track. I think we could fit you in after FP1 if you're free. That works for me. I'll grab you the second you finish on the track. Remember, the relationship you have with the team can be affected by what you say to the media. So be careful. Anyway, it's time to catch up with Carl. He's waiting for you in the data center. Good luck out there today. Oké, dat was even een shortcut. Hier nog eens. Welcome to the data center. Here, we've got access to all kinds of information, including car telemetry, weather, lap times, tyre wear, the list goes on. Plus, we've got a direct link back to the factory, so we're in constant communication with the team there. We need you to regularly feedback about areas of the car that are lacking and help us direct our resources in the most productive way. More effort here equals a quicker car, so it's well worth the effort. Good luck this season. Oh, and make us all look good, okay? Oké. Dan kunnen we hier zelfs practice 1 beginnen. Hier zit onze teammate voor ons, Lance Stroll. Welcome to your new team. Williams has a rich history, with several periods of dominance over several decades in the sport. It's high time for another one of those, and you can help make that happen. So let's knuckle down and get to work, okay? Oké. We hebben berichten. Welcome to the team. Hi Curia, welcome to the team between yourself and Sergi. Ik weet niet wie dat what the fuck is. Of heb ik de verkeerde. Ik wou Lance Stroll pakken en heb ik. Oh my god. Stomme ik. I'm sure we can have a fantastic season. My doors always open if you need anything. Kijk, dus terug. Ja, oké. Karel. Boeien. Het weer tijdens de kwalificatie gaat goed zijn, buiten op laatste een beetje bewolkt. En tijdens de race gaat het ook goed zijn, buiten een paar dingen dat gaat ook bewolkt zijn. Dus we gaan practice 1 doen. Ja. Domme ik dat ik Lance Stroll niet heb gepakt, hè. Ik dacht dat ik moest kiezen welke dat ik uit het team wou. Oké, domme
We're about to join the action in what is sure to be an interesting practice session here in Melbourne. It's not long until we get the session underway and we'll have some cars appearing out on the track. Now then, Anthony Davidson, there's been a lot of talk over the last few weeks about track limits. How much is too much when you're cutting corners and running wide? What are your thoughts on this? And do you think we'll be seeing drivers pushing those limits this weekend? Well, I'd be disappointed if we didn't, frankly. If race control want to clamp down on drivers wandering off the track, then it's up to them to police it. As a driver, you're being paid to get your car around the circuit as quickly as possible, don't forget. So if you're not pushing those limits, if you're ignoring the advantageous line, then you're not doing your job properly. Now, I agree that, you know, we have these white lines there for a reason, and we do want to see those limits enforced, but for me, it's not a driver's responsibility to do that. Oké. We gaan eens even kijken naar de car setup. Hoeveel brandstof zit er in? 5 rondes. We gaan er 7 rondes in doen. Ik denk dat dat wel genoeg is. Alles staat oké. En dan gaan we beginnen. Okay, let's update the setup. Let's get a few laps under our belt. Oké, we hebben de derde tijd. Dat is 7 rondes. Dus ja. Quick look at the classification at the end of the session then. Here are your top 3. Ricardo, Vettel and Fernando Alonso. That concludes an interesting practice session. Let's hope for more excitement as the weekend unfolds. Ricciardo op 1, Vettel op 2 en Alonso op 3. Bottas heeft de 4e tijd en Verstappen de 5e tijd, Hamilton pas de 6e tijd. En wij staan op de 17e plek. Ja, en onze teammate op de 20e plaats. Ja, goed of niet goed? Eigenlijk niet, want we rijden er eigenlijk niet zo goed mee. Met de wagen heb ik al onder de indruk. We moeten het sowieso nog een beetje leren kennen, die auto. En hier hebben we een interview. The fans really seem to enjoy that. You made it look easy. It's been a lot of hard work, but here you are making your debut in Formula 1. You must be thrilled. So how are you finding things at the team? Are you settling in? Right. Okay, yeah. What are you expecting out of this season? Are you just aiming to find your feet in Formula 1, or do you appreciate your time? Oké, ja. Die interviews die zijn niet zo mijn favoriet. De tijd erin kan lopen. Maar het parcours ligt ons wel. Maar ik heb zo'n paar plekken waar ik echt een speciaal stukjes voor heb. Laat ik het in. Maar saai stukken dat ik schrijf, die knip ik eruit. Ja, ik heb niet heel veel te zeggen, dus mijn laatste ronde probeer ik de snelste ronde uit te halen, maar gaat het lukken? Ik denk het niet, want ik ben de tijd al naar rechts gegaan.
ja, ik vrees ervoor dat we nu nog een goede tijd kunnen doen. Ik denk dat we een kwalificatie echt moeten maken voor onze tijd. There's 4 laps of fuel remaining. All the En cars are dit now is over the line. na Your top 3 again practice are 2. Raikkonen, Rijkonen Ricciardo op and 1, Lewis Ricciardo Hamilton. op 2, Practice Hamilton times op are on the 3. board then, but no points are on offer just yet. En We'll be back with more F1 action ik soon. ben blij, wij staan nog, we zijn beter dan in practice 1. We staan nu op de 9e plaats. Ik weet niet dat iedereen heeft gereden, ja blijkbaar wel. Stoffel van Doorn in de laatste tijd. Oei oei oei. Max Verstappen 5e tijd. Ja, we staan net achter Vettel. Oh, dat is wel een zure. Maar ja, misschien in practice 3 dat we hier ergens tussen gaan staan. In de kwalificatie hoop ik natuurlijk hier te staan. Dat waarschijnlijk niet gaat zijn, want die andere auto's zijn veel beter, veel sneller. Dus ja. Someone's noticed a leak in one of the coolant lines, so we're patching that up as we speak. Hold tight for now until we've checked everything over. We hebben een probleem met het koelingssysteem, net voordat we practice 3 gaan doen. Nee toch. En op de eerste ronde gaat zo start. That lap puts you in P2 with that last lap. Well done, P1. You've just put in the quickest lap of the session so far. En we gaan al de snelste tijd doen, maar gaat er zo blijven. Dat is de vraag, hè. Gaan we met An een goed gevoel interesting beginnen. practice session there then. Let's remind ourselves Na of the top practice 3, 3. who are Ricciardo, Raikkonen and Valtteri Bottas. Ricciardo op 1, That's it for practice Rijkonen then. op 2 We'll see you en again Bottas soon. op 3. En wij staan op 4. We gaan met een goed gevoel naar de kwalificatie en hopelijk kunnen we ook kwalificeren in deze toch in de top 5. Max Verstappen heeft de 10e tijd, Van Doorn in de 9e en Hamilton de 11e, dus ja. We gaan gewoon zien wat het in de kwalificatie gaat brengen. Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap. Oké, we komen even als snelste tijd. Maar ja, de vraag is, zou de snelste tijd houden of niet? Ik hoop van wel. Ik hoop eigenlijk echt van wel. Oké, dit is naar kwalificatie 1. Vettel heeft de snelste tijd, Bottas de tweede tijd en wij de derde tijd. Dat is eigenlijk nog wel verrassend. Vind ik dan. Maar we hebben nog 2 kwalificaties te gaan en de laatste kwalificatie, dat is eigenlijk de belangrijkste. Dus gaan we. We hebben een goed gevoel, dus we kunnen het wel aan. Maar Fantastic. That was the fastest lap. deze kwalificatie is wel minder, tweede tijd. Tussen 2 Ferraris. Ja, ik denk dat we die plaats niet gaan volhouden. Nee, ik denk dat deze een matige plek gaat worden. En dit is na kwalificatie 2. Rijkonen heeft de snelste tijd, Hamilton de tweede, Bottas de derde, Ricciardo de vierde en Verstappen de vijfde. En wij hebben pas de zesde. We zijn als tweede tijd binnen gegaan. En we hebben het niet kunnen vasthouden. Maar
Vettel had de derde tijd en die heeft het ook niet kunnen vasthouden. Alleen Rijkonen, die is wel, ja. Dan was er verwachten nu kwalificatie 3 en dan ja, gaat de race beginnen. Ja, dit is helemaal niet. Vijfde tijd zijn gedaan. Ik wil wel strijden voor de eerste plaats, maar ik zag het al in deze ronde van de kant, deze niet. Dus ja. The grid is all set then for the race tomorrow. But before we go, let's quickly remind ourselves of our top three, who are Vettel, Hamilton and Max Verstappen. With qualifying complete, all that remains is the main event. We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then. Ja, Vettel dus op 1, Hamilton op 2 en Verstappen op 3 en wij staan 8e. Dus we zitten nog in de top 10. Ik ben er redelijk tevreden mee. Maar ja, we konden nog plaatsen naar boven gaan, maar ja. Zo, het is niet altijd kermis, dus ja, laten we maar hopen dat we in de race goed gaan. Oké, hier zijn we dan. New drivers, new cars and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than 2 decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe before we eventually reach the season finale at the Yas Marina circuit in Abu Dhabi. Here's the track then, 16 corners, 6 to the left and 10 to the right. They make up the 3.3 miles around Albert Park Lake, with turn 1 and 3 providing the best opportunities to pass. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying for the multiple world champion. And Lewis Hamilton completes the front row. Looking down the rest of the grid we have Verstappen, Ricciardo, Valtteri Bottas, and Raikkonen, Sainz, and Williams, Magnussen, and Roman Grosjean, Alonso, Perez, Nico Hulkenberg, and Gasly, Van Dorn, Hartley, Esteban Ocon, and Charles Leclerc, Ericsson, and Sergei Sirotkin rounds off the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Oké, we hebben nog eerst zelfs een... We've qualified above where we expected to be, so try your best to hold on to this position in the race. Dus, we hebben nog een informatieronde. Hoeveel rondes moeten we rijden? 58, dus dat is full tank. Dat is gewoon full tank. What the fuck? Oké, ja. Dan moeten we maar voorzichtig rijden. Ja, 2 stops denk ik zou wel goed zijn. Dus dan gaan we maar beginnen. Met de formatie. Launch map is good, but we need to learn the gears, so go into each one when you can. We're going to need some work on the brakes, so put some energy into them and warm the tyres as well, please. No threat of rain for the time being, conditions looking good.
keer. Nee, dan maak ik ze wel de kant af tussen, denk ik. Handen op de arm. Je moet echt op science, allee, echt gelijk worden. Als we een goede start hebben, kunnen we wel snel weten. Oké. Nog eens drinken, want 58 rondes is wel best lang. Hier staan ze vandoor en haken. Kom maar. We moeten gewoon direct een goede start hebben. Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid has formed. Be ready with the clutch. Ah, de vleugel is direct geraakt, hè. Dat is zonde. Direct een aanraking gekomen met de rijkool. Be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Dat is heel zuur. Okay, gap ahead is 3.5 seconds. The distance to the leader is 6.7 seconds. A new strategy is available on the MFD. Gap to teammate behind is 17.7 seconds. Nieuwe strategie. Nu dus zelfs de put in gaan of gewoon de 10e ronde. Ik ga... Het zijn dan nog 4 rondes. Ik denk dat ik gewoon de 10e ronde ga. Copy. Dat ze allemaal rond de 10e ronde gaan kijken. Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now. Hou op maar. Ja, de banden zijn af. Ik weet niet hoeveel procent dat zelfs is. Jeez, ja, oké, ja. Dan moeten we nu nog 3 rondes rustig rijden. Rustig rijden met rijkolen achterom. Dat kan mooi zijn. We're boxing this lap. Give us the best in-lap you can. Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach, and make sure you don't speed. Ai, iets te snel. Oeps. Wat? Oh my, omdat ik iets te snel ben. Wauw.
Exit, exit now. We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy. Brilliant. Nice move. Good job. That was the fastest lap of the race so far. The gap to the leader is 40.3 seconds. P6, we have P6. Ricardo is ahead of you. Our gap to the car in front is 5.1 seconds. They're on old Ultra Softs. Grosjean is behind you. The gap behind us is 14.7 seconds. They're on fresh Super Softs. Our gap to first place is 16.6 seconds. You have 11 laps till your pit window opens. 36 laps to go. The gap to the car ahead is 5.2 seconds. The car ahead is starting to create a gap. They're starting to pull away from us. Fuel is at target -1. Let's turn the engine down, please. Okay, looks like you're running on some slightly worn rubber at this point. Should still have a fair amount of grip left, but be mindful, it's going to start falling away. We're approaching the pit window. You'll be on the Super Softs. Bottas is in the pits.
eerste plek is eigenlijk ook wel goed. Hop, come on. Ah, nu moet ik grinden. Go now. Ai, joh. Dit is vijf seconden lang. Dit is 5 seconden lang. Dit is echt serieus, ja. Hij rijdt gewoon op de mechanic. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now. Fot! Hij gaat eens even liggen. Okay, we lost the position. Try to keep focus. Niemand scoort ervan. Net niet. Dat is zo mooi geweest. En dat kreeg je ook wel. Our gap behind is 20.0 seconds. Ga ik hem inhalen? Ja. Zelfs een plek terug. Sainz is uit de race, nu nog. Oh man, dat is plezierig, ja. 400 was hij daar, nu dat we inderdaad. Yellow flag. Okay, clear. Our gap to the car in front is 10.2 seconds. There's 3 laps of fuel remaining. Dan denk ik vet op weer als Hamilton zijn. Zesde plaats. Okay, pick up rubber and bring it home. Ja, dat is misschien wel goed voor onze eerste race. Welcome then to the podium, our top 3 drivers. What a great effort from them today in a very difficult race. Ik denk derde is, dat zou ik ook zeggen.
Post 1, 2, 3. Nee, Verstappen toch tweede is, jongen. Wow, joh. Oké, goed van Verstappen. And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. Valtteri Bottas takes over the lead of the Drivers' Championship after an excellent result. Moving on to the driver of the day then. Anthony Davidson, who would you go for? Difficult call, but I'd like to say Esteban Ocon. He's just so gifted at getting the most out of his tyres, and he showed that today. And now let's take a look at the constructors' standings. Mercedes move to the top of the table. That's it for today's Grand Prix, and from Ant and I, it's goodbye, and see you again next time. Ik vind dat wel nice, man. Bottas eerst, Verstappen tweede, Vettel derde, Hamilton pas vierde en Rijkonen vijfde. Ja, wij zesde. We hebben er hard voor moeten knakken, maar we hebben het toch gehaald, zesde plaats. Ik ben er blij mee. En zeker dat we op de 8e plaats moesten starten, dat is heel goed, vind ik. Ja, incident. Wat is er eigenlijk misgegaan? Lap 1. Hartley met Leclerc. Ja, Leclerc met Hartley. Ik dan met Rijkonen. PRS met Hulkenberg. Dan had ik nog speed met Leclerc. Dan nog corner cutting. Nou, ik heb er geen penalty voor gehad. En dan nog de 56e ronde ook nog corner cutting. Maar ja, was er eigenlijk een science gebeurd? Mechanische problemen. En met PRS het is juist hetzelfde. Ja, dat is wel kijk. Dat is wel heel kijk. Ja. Standings. Daar staan wij op de 4e plaats met 8 punten. Dus daar ben ik wel blij mee. Ja, oké. Dan moet je ook zien, Sirotkin. Die heeft nu ook gewoon 18 dus ja. Maar ja, ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Geef een like, abonneer als je nieuw bent en vergeet ook niet dat belletje te doen, dat weet je niet. Iets upload en dan zie je bij de volgende video. Ciao.